Yeah. Straight to the dollar 051 Flawless MC's. Check it out. Lijkt zit als meer op TikTok. Slaan je kop met een prikblok. Gies zo fijn, ik speed kop. Zoals die afspan, ik wil een top. Vang shot als een ecstasy. Klaver staat je real fancy. Nooit gesapt en nooit gebenchy. Owens een band op meesters Messi. Adrian wil mensen in dit in state dat hulle moet celebrate. Straks als een blaze, gotta blaze dit crucial hier. Nu met die plak, ik uit de koppel. Ons is morfies, hulle weer kloppen van mijn zak. En ze kloppen, jelle geen guffel, jelle je drote sees. Okay. Tô van die della fino laten stig. Jy was binnen no laten rebig. Kom vir die kinders no hier no check. You gotta go pictures here for you. All this gift just making it clear. Ain't no here for fan games. Just here for microwave. No change your flow. Great take for the daggy. You into me but you calling me bae. Said you ain't playing so look at my eye. Gonna be blocked. Uit om te fight. Dat is a young so blur up my side. Ain't got no time for this now. Got my focus on low. Ain't got no time for the rush now. Let me move you slow.